En toen dacht ik, ja, ik kies toch een liedje. Wel op de, het eerste Common Linnets album staat. En dat is eigenlijk het liedje wat ik, het eerste liedje wat ik helemaal alleen heb geschreven. En wat ik vind altijd heel fijn om met mensen samen te schrijven, want het gaat veel vlugger. En ja, zo ben ik dan ook wel weer. Ja, ik hou ervan als er vaart zit in zo'n proces. En ik ben niet echt gewend, althans nog niet, om heel erg lang op een liedje te zitten en dan die ene zit nog. En dan natuurlijk twik je wel, zo gaan we weg. Maar ik vind het wel fijn als je gewoon in een dag een liedje hebt, zeg maar. En op een gegeven moment was ik in de Ardennen met mijn stel. Daniel was er ook weer bij. Daniel is ook wel bij, hè? En dus ik zat zo in mijn slaapkamer, zo een beetje zo te pingelen. En het ging over mijn vader, het verlies van mijn vader. En dat ik zo jammer vind dat ik... Af en toe wil je natuurlijk gewoon met mensen die je verloren hebt, wil je even bijkletsen, toch? Zo van, oh, dit is er weer gebeurd, dan moet je dan toch daar eens kijken en zo. En dat kan dan niet, dat is natuurlijk verschrikkelijk balen. En dus ik was daar een beetje over aan het schrijven. En ik kom mijn slaapkamer uit en ik ga naar Daniel toe van, ja, wat vind je daarvan? Een beetje spelen en zo. Ik was nog niet helemaal af. Ik zeg, ja, help me dan weer wel. Nee, zegt hij, terug. De slaapkamer weer terug, je afmaken, alleen. Dus, en het was goed dat hij dat deed, want dan kom je ook weer een bepaalde drempel over. En dat was voor mij ook wel even nodig. Omdat, hoe gek het ook klinkt, ik me heel zeker voel in een groep mensen muziek te maken en te schrijven en zo. Dat gaat allemaal wel prima. Dat heb ik in de jaren wel gevoeld dat ik dat best wel kan. Maar helemaal alleen, dat vond ik toch nog wel eng. Je klankbord valt weg en degene die tegen je boven je zit van dat gezicht kun je niet meer aflezen, het komt nu echt op jezelf. En dan zeker met zoiets persoonlijks moet dat misschien ook wel. Omdat je echt heel dicht bij je eigen gevoel blijft. En, nou, veel mensen zullen zich daar wel in herkennen, denk ik, in het verliezen van iemand. En het eigenlijk lijkt dat over de jaren, dat die liefde eigenlijk alleen maar sterker wordt. Maar die blijft dus doorgaan. En ik dacht, ik doe dit liedje dus. Love goes on. Please don't think that I forgot who you were and are to me. There's a safe place in my heart. There you'll always be with me. Years pass by and we get older. There's so much you didn't see. But your hand's still on my shoulder. Much more than a memory.